Vandaag was het op veel plaatsen vrij na zomerweer, maar hoe lang we dat nog aanhouden, dat ga ik je nu vertellen. Als we naar de satellietfoto van vanmiddag kijken... dan zien we toch veel bewolking, met name boven het noorden van het land. In het zuiden nog altijd op de meeste plaatsen zon overgoten. Ja, vooral in het noorden en ook op de waddeneilanden. eilanden... daar was de bewolking net dik genoeg om een beetje regen achter te kunnen laten. Dat is ook vanavond misschien nog het geval. Op de meeste plaatsen in het noorden van het land zal het wel gewoon droog zijn. En dat geldt overigens ook voor het midden en zuiden van het land. De hoogste temperaturen vanavond in het zuiden... daar is het nog lang warm met waarde rond 20 graden. Uiteindelijk koelt het vanavond wel behoorlijk af... Met de Plaatsen langs de oostgrens, misschien 8 tot 10 graden als minimumtemperatuur. Ja, en in het westen van het land en onder bewolking, is het met een graad of 13 net eventjes wat minder koud. Lokaal kan wat nevel of mist ontstaan, en heel lokaal is dat morgenochtend vroeg verkeersbelemmerend. Morgen beginnen we op veel plaatsen, dus aan de frisse kant met wat nevel of mist. Uiteindelijk veel ruimte voor de zon. Alleen het noorden van het land, ja, dat blijft toch wel gevoelig voor wat wolkenvelden. De wolkenvelden zijn morgen wel een stuk dunner, dus de kans op regen is een heel stuk kleiner dan vandaag. Hoge temperaturen ook. Op veel plaatsen in het binnenland zomerse waarden, 25 tot lokaal 27 graden. In het noorden van het land is het net eventjes een paar graden koeler, maar ook ronduit aangenaam. Woensdag dat wordt de warmste dag van de week en misschien ook al van deze maand, want dan kan het 28 misschien wel ietsje warmer worden met afrond 29 graden in het zuiden van het land. Op de meeste andere plaatsen zomerse temperaturen, ook in het noorden van het land en langs de kust. Maar vanaf donderdag zien we al dat het weer een beetje verandert. Meer bewolking, de kans op een regen of onweersbui neemt toe. Maar de temperatuur blijft de eerstkomende dagen nog wel aan de hoge kant voor de tijd van het jaar. Ik wens u verder nog een fijne dag.